Het is de nacht die al voor de avond het licht heeft besmeurd en in zwijgen is vermomd. Als ik plots uit de verte een stem hoor roepen: kom op, Julius, geen zelfbeklag. Ik mis de humor, jouw onbestaanbare lach. Vandaag, Annabel, is weer zo'n dag. Het ene been schuift dan uit bed, terwijl de andere weerstand biedt en zegt: ik volg later, het kan nu even niet. Ik heb weet van de dagelijkse plicht, toch blijf ik desondanks dromen. Mijn blik blijft als vanzelf naar binnen gericht. Het is deze ochtend, Annabel, die de nacht verder draagt en de scheiding tussen slapen en ontwaken onweerstaanbaar vertraagt.